Oké, dit is part 3 hier van wie ik een beetje wil vertalen van mijn leven. Ik zie Victor Pana van de New Beginnings Boys Camp. En zo, de laatste paar maal heb ik van je reed van dingen waar ik beleefd heb in mijn levenstijd. En vandaar wil ik daar van reden krijg van wat we bij de Boys Camp doen. Dit is een camp waar we tijd nemen voor jongens, teenage jongens, moet ik zeggen, wat tussen 13 en 19 zijn. We hebben bij ons andere gehad en dat doen we dan de support bereden. Zo een ziel is dat we willen van jongens te mannen maken. We willen jongens leren in leven te leven wat zich loont te leven. In schijnend leven te leven. In leven waar ze wat van zichzelf houden. Zo, ik wil hier een klein beetje vertellen van verschillende dingen wat we doen op een boys camp. Zo, een zeer wichtig ding wat we doen, door deze 8 weken, dit is een 8-weekse programma, door deze 8 weken hebben we iedere dag een klas. Deze klassen, dit zijn, kan we zeggen, je klassen, verschillende klassen van, zo wat als reinheid, waar jonge mannen gaan rein blijven. Van dort God aan zijn maakt heeft, wil hij aan zijn maakt heeft, voor wat hij aan zijn maakt heeft. Zo'n dingen als dat. En aan de evangeliensplan. En ook gebongenheid naar de vrijheid. Van de verloren zijn nemen we na het lectionen uit wat we leren doen. Ook van geld. Wil met geld om te gaan, wil een beetje boek vieren en zo'n dingen als dat. En dan, dat is een grote part van het programma. Nog een part van het programma wordt dan, wat we practical classes noemen, op die we dat zeggen, klassen wat am leven helpen zullen. Zo daar willen zo'n dingen zijn als prijzen leren, mutterschieden einnemen, primeros auxilios, wat ik kost doen wanneer we een accident gehad hebben, die slag af is. Zo wat als op Engels zeggen we search and rescue, zo wat als wanneer we hem verloren hebben aan geboy in den zeken. Verschillende zo'n dingen. We leren ook eten maken. We hebben een cowboy, wat met zijn paarden aankomt. En leert hij verschiedenste van dat. Zodat we alle dat pad zijn wat hij hem leven leicht kunnen helpen. En dan, een ding wat we ook zeggen doen, dat is de leren kracht te horen. Want de leren eenmaal zeggen ik toe. Met verschillende dingen. Zodat als ganz kracht aan tijd komen. Ik vraag de jongens aan, maar wanneer is het lood? 1 minuut nodig, maar 2, maar 3. No, 1 seconde nodig is lood. So we leren de kracht aan tijd te komen. En wanneer ze niet doen, dan krijgen ze bloos een beetje extra exercise. En zo zijn er dingen als dat we ook leren. Ons is het wichtig dat de jongens worden van ons, wat er schaffen doen, leren dat we blijven bij de waarheid. Leerie, we hadden jongens gehad wat de leer doen. En zo wat dat zegt klaar in de Bijbel, leer is niet wat we doen. Dat is een grote strofe op leer. Dat doen we zeggen klaar leren. We doen niet leren. Zo'n dingen als dat doen we. En dan bezie dat om numerisch, dan we vielleicht ergens dingen te doen, wat we willen helpen te met zich in een andere type schaffen. So we hebben verschillende dingen, die verschillende dingen leren. So, we hebben een ding wat we doen, en dat is plus een van de vele dingen, maar een ding wat we doen, dat is de jongens doen, einer die heeft, of 2 stuk had de ogen gebongen, einer die heeft de feiten in de hangtop gebongen, en dan leren we dat die wat de ogen gebongen heeft, die doen den draal wat de feiten hangt op je bangen heeft. En dan dat die wat de feiten hangt op je bangen heeft, die dat de andere zij. Daarbij leren we die zich in een ander te vertrouwen. Daarbij leren we die recht te reden, dat de andere verstaan kan. Daarbij leren we die kracht te horen, wat de andere zegt. Zo'n dingen als dat. So dat is plus een gelijkenis. Dus daar hebben we zeer veel dingen, wat we die
proeven met die activities wat schijnt, met de verschillende dingen wat we doen, met dat dingen te leren. We hebben ook exercise. Wanneer we een beetje studeren doen wat exercise dat is bloß sehr fan van jonge man. Nicht bloß zum stärker worden, aber zum für sein Verstand besser denken kann, in zum Depression überkommen, in so eine Dinge als dort. Even in Reinheit habt dort ein Teil der Exercise. Und wir tun ein Teil Exercise, wir tun jeden Tag morgens die 45 Minuten Exercise, bis sie dort tun die auch auf die Bäume ramgehen, alle Wasser mal. En zo wat, dat alle op Engels zijn endurance based, dat die uithouden worden. Niet unbedingt voor grote muscles krijgen, maar dat die uithouden worden, dat die lang uithouden worden. En zo some van die dingen wat we hier doen, als dorp, dat ze worden lang uithouden kan. Wie weet in leven passiert dat zeer veel mal, dat ons het veelt, dat we uithouden worden kunnen. En zo dat is wat we daarbij proberen te leren. Nog één ding wat we doen, dat is Bibelvers uitwendig leren. Die hebben een wisselsam Bibelvers jeder week wat die uitwendig leren doen. We verlangen dat die dat graag uitwendig leren. We weten als wenn wir als mannen wel niet oft geschlafte mensen zijn. Die zullen leren dat die Bibelvers graag uitwendig kan. Bibelvers leren waren, vielleicht denken we zo, well, wat houdt dat aan? Is zo, maar Bibelvers leren, dat, well, een welke denkt dat maakt ons God zijn woord gaan leren, is zo. En daarbij kan we beter ons leven. Maar niet plus dat. Ik word het zeer klaar aan, wanneer die jongens doorheen komen, de eerste paar weken, dan is het zeer schwer Bibelvers uitwendig te leren. Niet alle, soms is het leicht, anderen is het schwer. Aber dan komt de derde week, of de vierde week, en dan maar eenmaal vangt hij dat aan leichter te worden. We weten, wat passiert daar? Verstand leert zich denken. En wat uitwendig leren, heeft zeer veel, omdat een verstand beter denken kan. De tegendeel van, moet zeggen, slechte dingen op een phone kijken. Dat het krijgt het tegendeel. Dat het verstand doorzetten in de Bibel uitwendig leren, dat opmaken. Zodat we zijn dingen als Bibelvers uitwendig leren. Die doen ook helpen met opruimen. En dat is een zeer interessant geweest, met dat die doen een sloopstoel, waar de slopen doen, zeer kracht opruimen. En dat is interessant, wou dat zo klaar te zijn is. De jongens wat eraan komen, die zijn een beetje klikkeltig en zo wat, dat dit en die kunnen niet dat zo kracht opruimen als wat we verlangen. Maar eenmaal krijg je een welle en dat wordt het aanvangen te improven. We doen meerdere dingen leren met dat. Eén ding is dat je moet maken wat die kleine dingen in leven uitdoen. Nog één ding is dat je moet maken wat mom really deed voor hen. En hoeveel weet het is wanneer ze met helpen thuis en hem, leven als dat plus nog zwaarder maakt. En zo staat dat we die meerdere dingen leren met dat. En ook nou de maaltijden opruimen, uitvegen, opwassen, zo'n dingen staat. We schaffen het hulp. We schaffen het hulp en we maken sure dat wat ik brokken doe, dat doe ik ook opruimen. Zo'n dingen staat, zo dat zijn wichtige dingen wat we leren doen. Wo weet we dat wat helpen dat? Dit zijn een paar dingen waar we zeer naar checken doen. De aanstelling. We hebben een zeer interessante belevenis. We hebben een jong, die heeft goed een zeer fijne aanstelling. Maar eenmaal jink we op een boeien met armtulp, met eentulp, alle. En dat jinkt hem niet zeer schijn. Hij weer met een grote aan, dan jinkt het niet zeer schijn. En met eenmaal zei hij, van nu aan waar het mutig zijn. En krijg van daar aan weer hij mutig. En zijn cabin inspection, wat dat meint die stoven opruimen, dat wordt beter.
seine ganze Anstellung, eine ganze Kampf wird bloß busig besser, wenn er hat sich entscheidet, ich will mutig sein. So, das ist der große Unterschied, was ich mag. So, das ist ein Ding, wie wir sagen, natürlich, ihre Anstellung. Was ist ihre Anstellung? Wir tun ein kleines Ding brauchen, ganz kleine Ding, und dann sagen wir, hey, das wird nicht reich, für das ist ein bisschen Exercise. Und dann fangen wir an, was dem seine Anstellung ist. Und wenn die Anstellung schlecht ist, dann dürfen wir für die Anstellung, dann dürfen wir mit der Anstellung schaffen. Für das kleine Ding, das wird kleiner. Die Anstellung, das wird größer. Das andere Ding, wie wir sagen, noch checken dann, zum seine oft das geholfen hat oder nicht, das ist welche reich dann oder Mathe reich dann. Ans Jank hat sein Leben zu haben, dass die Jungs waren wählen, dann dort was reich ist. Nicht Mathe. Wenn die Mathe dann was reich ist, dann hat die Gott zu vertrauen. Dann gehen die irgendwie hängen am Gebiet und du weißt nicht, was die dann. So, wenn das Jungs wählen dann was reich ist, dann kannst du neue Leute sein, dann kannst du vertrauen. Und das ist, was wir probieren zu lernen, dass die waren wählen dann was reich ist, nicht bloß Mathe. Und dann, so ich al sehen, en so krijg als we die Schlupfstoff abriemen dann, dort sagt uns sehr viel. Wir haben Jungs gehört, was das sehr prastede, und dann hat einmal wollen, die was reich wird, und das ging bloß busig nach Hause. Und so dort hat sehr viel, das ist auch eine große Stadt, wo wir seine kennen, wo das geholfen hat. Im Ganzen ist das ein Programm, was ich so viele sehr fan wird sein für viele Jungs. Nicht bloß Jungs, die verbrochen sind, vielleicht von einer schlechten Familie oder von Vicios, von Ungewohnheiten, schlechte Ungewohnheiten oder sowas. Das sind doch für Jungs, die da, muss ich sich bekehrt haben und die wollen mehr lernen. Die können sehr viel mehr lernen da. Und so, ich wünsche, das Programm wird ready was, als ich jung wird. Ich will die gleich der Hand tun. Das ist ein Programm, das die ganz meisten Jungs sehr schön hat. Nicht alle, die da gehörsam wollen sein und so was, die sind auch sehr willkommen da, aber die haben nicht unbedingt immer schön. Aber die da proben, die haben wirklich schön. Und so, das hast du gesagt, was wir tun. Und das sind ein paar Minuten geredet von Werk, was wir tun. So wir tun noch sehr viel mehr als das, aber das ist ein kleiner Anblick, was wir tun. So, Dankeschön für Checken und denkt wirklich an, auf jemand wird interessieren oder auf jemandem kennen, was das interessieren würde, nach ein Programm zu kommen und wir wollen das mit Mut annehmen.